Wat wie destijds de aanleiding om dit soort shows te doen? De aanleiding om deze oudere show te doen, wie voor u signaal nu het dorp. Ze wonen graag patat eten met hun aan. En er wie eigenlijk net volle regels voor 54-plussers. En dit doet dus vierde keer. En nou beginnen we als zelf, maar er komen een heel soort mensen op visite. Ruud-Jan en ik beginnen met z'n beiden. Dan op een gegeven moment gaat Ruud Ranrun, die komt als een clown weer om. En wij, zo komen er al typjes voorbij. Onze Neel uit Amsterdam komt weer te bingoen. We gaan even bingoen met die oudjes hier. De tweede nummertje zit heel dichtbij. 16. Er komt een DJ langs die de muziek doet. Wij houden onder 10 van je stwoon, dus net onder elke stoel, maar onder 10 stwoon zit een lotnummerke. En degene die een lotnummer onder de stoel had, die mag naar voren komen, mag dat lotnummer. En die krijgt een prisje. Hier hoef je niks voor te doen. Deze moet alleen nog maar trotten aan naar oren meesten. En at 2 minuten 24 stopt mijn telefoon. En degene die hem dan in de hand had, die is mijn eerste finalist. Wat doet de stichting Vier het Leven? Wij begeleiden ouderen met vrijwilligers naar een voorstelling in de buurt of soms wat verder weg. Als ze dat niet meer zelf kunnen of niet meer durven of niet alleen uit willen. Vrijwilligers vinden we gelukkig genoeg, die zijn er inderdaad voor nodig. Want de vrijwilligers halen met eigen auto de mensen thuis op, begeleiden ze naar een voorstelling. Mensen worden dus ook ontzorgd. Dus wij doen alles nog schriftelijk en telefonisch, omdat we verwachten niet van de mensen dat ze al op internet kunnen als je boven de 80 bent. Ik ben hier bij de leidster van Vier het Leven. Die had je thuis ophellen. Die had me thuis ophalen en die brengt me ook weer thuis. Wat is nou het fijne om mij een van de stichting Vier het Leven in te gaan? Nou, dan ben we er dus uit, hè. Want ja, normaal ben je maar alleenig en dan zit je thuis. En je hebt altijd een reisgenoot. Vaak ben je een stukje draaien en dan leer je weer oren mensen kennen. Dat is het gezellige direct van, ja. Wat willen we nou hebben? Frikandel of kroket? We sluiten altijd al met patat, want heel veel oudere mensen krijgen net vaak patat of een frikandel. Dat is heel enkel even dat ze bij hun familie zijn aan werk, maar het is voor hun echt een feest dat ze een frikandel krijgen of kroket. Mooi patat erbij. En dan heb ik nog één zakgroep, maar ook wel aan eten is gewoon geweldig. Ze genieten echt. Ik val me niks aan, maar ik ga meer kroket in de aanbieding dan frikandel. En, normaal weet altijd meer een frikandel, maar dat is harde keuze, dus ja, hartstikke mooi.